Ja, en hij had het dan al eens op dat hij denkt van... Kloot, we hebben slaat me wel boeten. Slaat het denk ik gewoon niet, want dan hebben we gewoon die punten. En dan sim samen in een team en dan maakt het hier een fout. Hoe ga je hem daar een beetje mee om als team? Dat mag je maar accepteren, dan denk ik. Dus heus wel eens een keer voorkomen dat er wel eens wat vlok weer vallen binnen. Je zou mij niet gauw betrappen op zeuren op mijn maten. Dat is misschien ook wel een van mijn positieve eigenschappen. Ik vloek nooit mijn maten uit, ik blijf positief. Nou, dan ben ik wel perfectionist. Dat je denkt van, oh wat wie dit een mooie bal. Sla dat ding nog even voort. Weet je wel? En dan slaat er hem de groen niet. En dan denk je van, hoe is dat mogelijk? Nee, ik kan altijd wel redelijk een gevoel onder woorden brengen, denk ik. Alleen nog, je weet het pas echt, denk ik, aan jezelf. Nou ja, op dit niveau dan sporten hebben en bij bepaalde, later wat er gebeurt vanzelf. Ja, en hij had het dan al eens op dat hij denkt van, kloot, we hebben slaat me wel boeten. Sla dat ding er gewoon niet, want dan hebben we gewoon die punten. Maar dat iets, als zo'n je vingers glipt of zo, weet je wel. En je hebt er alles verdienen, het misleert dan die dag. Of toch de PC die in één keer letter opstaat om het waar en dat je bij bijveld een keertje maakt, daar heb ik enorm slechte nachten van hoor. Dat vind ik wel een sterk punt dat ik van teken zijn, maar hij blijft altijd positief, ondanks dat ik misschien wat zien boeten heb of zo. Hij blijft altijd positief, maar als we er aan de gaan, zeg maar, en hij hier zich omkleedt, dan koers wel goed naar boeten hier en dan stapt er in zijn auto, zeg maar. Dan koest er eigenlijk verkeerd op innemen, zeg maar, dat er met 2 bandjes aan moet.